kunstzinnig persoon gezien die bezig was met zijn huisje. Ja, de voordeur. Goedemiddag. Hallo. Ja, zeg het. Mogen we even binnenkomen? Zeker. Kijk. Wauw. Wat staat de stadsboek op? Bijna. Oké dan. Wij zijn L1. Oh, dat is ook goed. Nou, ben je het zelfs? Hey, goeiedag. Ja, hallo. Wie bent je? Maurice. Maurice. Ja. Ja, we zoeken dich net bezig met die gordijnen. Nee, ik heb de folie geplekt hoor. En wat is dat voor, de folie? Maar goed, de kast staat even de raam. De raam is van tot op de grond. Dan heb ik zoiets van ja, een plek folie. Nou, ik de twee erop zitten. Kijk even later, ligt er langs. Oh. Ik is te gaffer dan een woord zeggen, maar ik kan niet op tv zeggen. Hè. Heel eten. Ja. Hij is dat toch niet ergens in China besteld, of al? Action. maar dan moest gewoon een zijps op doen. En dan dacht ik, dit is goed gelukt, deze ook. En even later look het er lang. Dus we aan de kerkplek. Toen ben ik kwaad geworden, heb ik dit gedaan. Hij is het bunker nog? Ja. Ja. Nou ja, ik heb nog meer van de rol. Dat is een rol van 2 meter, hè. Oh. Dat heb ik hier liggen. Oh, die heb ik in de kast gegooid, joh. Dus ja, ik heb het nog. Maar ik kon er wat, ik denk dat er iets in uitgesneden en dan een naam of zo, weet je wel. Ah ja. Hey. En welke naam dan? Ja, wat denk ze? Die eigen? Henk. Nee, Maurice zonder K, zeg ik altijd. Maurice zonder K. Bestek een biertje, wie weet ze dan, dat is veel beschreven. Zeg ik, Maurice zonder K. Die ja, zit geen K, nee, dat zeg ik toch? Nou, ja. Of je worstlust. Ja. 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 Nee, meneer de Van der, ik ben redelijk goed Ik ken niet toe. van de tv ergens van. Ben je van alleen een presentator of zo? Ja. Weet je gewoon weer? Bas van der Zwaan. Ja, dat Vroeger ook. Heb je een handtekening van, hè? Wat moest er in godsnaam met een handtekening? Hey, kijk, zie je wat je Of sneeuwen we een moeder folie dan? Want dat is ook fijn. Ja? Dat is, ja. Met 2 S, hè? Of met 1 S? Bas zonder K. Doe ik ook een bas, hé. Door. Dat is een echte bas, een Fender. Dat is hem hangen. Kan ze er nog muziek op maken? Zeker, ben ik mee begonnen vroeger. Ik wil drummen. Ja? En anders zei je, drummen? Hey, we stampen dit met die kerstposters en al in de kast gewoon en die bidden in best huis. Oeh. Hey, en een vriend van mij die hele zorg geïsoleerd aan een biljart en een drumstel. Ik dacht, godverdomme. Toen ben ik maar gaan bassen. Want de gitaar is 6 snor, weet je wel. Toen ben ik gaan bassen. En toen op een gegeven moment heb ik General Roxanne heb met de bas heb ik leren om te vervangen. Dat had ruzie met zijn breuk. Die had de grote prijs van Nederland gewonnen. Zoek ook wel gehouden. Welke Leon? Leer toe. Oh! General Rox, General. Ja. Die hebben gewoon de kalver Ja, gewonnen. ja. Yellow Claw. Ja. Die maken miljoenen. Maar man. Jen on the Rocks was sowieso een legendarische bende van. Hey, die hadden de grote prijs van Nederland gewonnen. Ja. Maar toen kreeg Leon ruzie en ja, de keyboardspelen, dat was ook Hugo Bas spelen. En die 3 nummers die keyboard overbleven, die moest ik toen bassen, omdat, ja, ik kost het. En toen was ik 17 jaar, ja, toen noemde hij mij een podium op Gino. Maak ze nog muziek? Nou, nee, Nee. ik ben mij gestopt. Want? Want, grapje. Nee, in Venlo, ik heb met iedereen gewerkt. Met van ballet, van Chris Belau, Oh ja. Jen on the Rocks, Roseman's Baby hadden we, funk. Ik heb singer-songwriter gedaan, ik heb, wat heb ik meer gedaan? Heel veel eigenlijk, maar DJ's heel veel. DJ dat draaien en dan speel ik mee, weet je wel. Als ik gewoon een live muzikant, zoals bijvoorbeeld Tessilo Piek, heeft vaak een gitaar heb ik gespeeld, of een saxofonist, of wat zo. En een live muzikant ben je een DJ. Ja. Dat is vet. Maar ik zeg altijd al, ik zeg veel op een gegeven moment, jongen, die doen van hoe van hoe de DJ gebeuren, die draaien een beat. Leuk gaan zitten. Zeker. Ja. Die draaien een beat. En dan heb je geen drummer nodig. Ik ken een drummer trouwens. Ja. Toevallig. Ja, want ik moet net zeggen, ik zie hier Ja. redelijk wat Hey, percussieapparatuur stonden. Ja, Nee, ik ben jongen. percussionist geworden. Ik zoek Santana live en ik zoek Pink Floyd, dat een tweede drummer. Ik dacht, dat is ruig. Ik ben niet drummer, maar gewoon percussie. Nog meer, weet je wel. En toen ben ik bij, was mijn baby, die had een telly lekker te passie. En die had alle percussie gedaan bij ICD. Maar ik was ook bezig, ik zei, Gino, weet je wat, dit is ook mij. Tweede percussionist, we waren 2 percussionisten, echt te gek. En die was zo de chique tamboerijnen, koebellen, alle toetsen en bellen, alles wat extra is, alles geluidje. Ja. En toen ben ik gaan collecten in de hele wereld, overal als vakantiebus. Ja, neem maar op, hé. Ik heb zelf
aan het strand, Bloemendaal, verkopen ze die. Toen mijn kinderen had ik voor €1. Die kregen die van, nee, nee, voor pap. En dan doe ik, deze, dus ik ben nog zo, ik smook hem nee, maar het maakt wel geluid. Het is een percussie-instrument. Het is een soort, wat is het, maak je dit, zus? Zeg het maar. Ja, deze, super, tientje, $10. Als je het in Nederland koopt, met kralen van Latin Percussion, betaalt er €80 voor. Door die trommel, door die Ja, maar derde dan trommel. moest wel eerst naar Cuba gaan, dat kost ook geld. Ja, maar ik was toch toevallig toch. Oh, dat was toevallig toch. Wat is in Cuba dan? Ik ben op vakantie en ja, hé. Er staat op elke hoek stond de percussionisten. Hé, wel, dat vind ik prima. En wel is het gewoon, ja, ik moet het woord niet zeggen, maar gewoon kankerverwekkend. Maar door Braziliaanse trommel, hè. Hé, die kook ik in Cuba. Want ja, ik had ook conga's. Die kook ik voor $60 door, conga's. En een congafabriek, moet je kijken. Gingen we naar Trinidad met de helikopter van Raúl, de bro van, weet je, Fidel Castro. Een Russische helikopter. Bij mijn zusje daar ook bij. Oh, Raúl Castro, ja. Ja, Daar gingen we hoor naar, van. ja, gingen we naar het zuiden en dan had ze toevallig nog een congafabriek. Ik zei, even kijken, ja, die zijn niet open, die is gewoon binnen. Ruik man. En er stonden spullen, $60 per stuk. Dat kost hier 10-voudige. Dus ja, congas heb ik al. Toen kocht ik toch een Braziliaanse trommel in Cuba. Door de derde. Zit mijn naam eraan, die gaat zo moeie hoor, ingelag. $70. Dus wat kost deze? $4. Je neemt mij. Maar heeft zich die zelf nog een beetje een eigen gezicht gegeven? Ja. Die waren eerst houtkleur, toen waren ze zilver. Ik wil eigenlijk chroomkleur. Dat had ze toen nog niet. Had ze wel zilver, maar niet. Nu heb ze bij de Action een busje van, oh hé, die gitaar. Die bas heb ik zilver gespoord, hè, chroom. Van de Action €3. En die plaat gold. Dat betekent gewoon, dat gold en het chroom is helemaal zuus. Heb ik heel veel van gebroek, in kunst en overal. Want eigenlijk alles wat ze zuus, heb ik allemaal zelf gemaakt. Wat erheen van de steden heb ik allemaal zelf Maar gemaakt. de verf daar zit er nog steeds op. De valt er niet af nog een bepaalde Nou, tijd. nou, Zoals de Als ze folie. echt was, dan moest ze eigenlijk een laklok erover zetten. Oké. Snap je? Daar heb ik een keer de stoor door. Dit was ook begonnen, daar heb ik gewoon ook zo zilver gemaakt. Maar best die kunstenaar? Ik ben alles. Die best alles. Ja. Oh, want ik zie nu pas dat ze door. Oké, wat is ze door allemaal? Ik ben een orthopedisch instrumentmaker. Ik maak kunstbijn, kunstarm. Dus ik kan ik een bijna voorlijk, kan ik allemaal nieuw maken. Piemel, alles. Tand, heb ik capaciteit. Heb ik zelf geslepen. Mijn bril ging kapot. Nee, gang je weg. Wat doe ik? Ja, Die tand, serieus. laat Ja, zien. ja, hier. Die maakt zichzelf. Zeker. Ik heb de malle man. Ik heb wat soort. Dat heb ik gekregen van een tandarts. Dat was zo wat. Ik doe een beetje van pierachtig. Hij heeft het gewoon zelf gedaan. Gewoon, dat is, de materialen, dat is een. Als het, ik ben modelmaker voor te beginnen. Ja? Dat is Als die je beroep. Nee, orthopedisch instrumentmaker. Dan is er ook een mal. Ik maak een mal van een stomp, of een armpje was het niet thuis. Ja, ja. Of een arm was gewoon ondersteuning. Ja, ja. Dan maak ik gewoon voorziening. Of ondersteuning of vervanging. Dat is een kunstbeen, een kunstarm, een kunsttand, kunstpiemel, zeg maar. Ik ken dat allemaal. Heeft ze al eens een kunstpiemel gemaakt? Hey, ik heb een avond mijn eigen logo gemaakt. Dat kost ook. Dat kost bestellen bij Sexshop, let op. Cloneboy, moest een ding moest erop zetten. Een Max Cloneboy? Ja, Cloneboy, let op. Dat moest dingen. En dan is het uiteindelijk de uitgieten en dan is een afdruk van een eigen. Willy. Ja. Ja. Maar de eerste die we dat had, de porno-acteurs natuurlijk, maar Chad Smith van de Chili Peppers, de drummer. Ja. Ja, dit was de eerste, die bracht ik gewoon op de merk, dat kan ze kopen. En dat is Chad Smith. En daar zit er geen zorgen in. Hè? Ja, die Chili Peppers, die zien toch goed. Het is allemaal met een zorg. Oh, ja, de ja, Willy's ja, die het podium ja. op. Kijk, man. Ja. Ja. Ja, dat Maar klopt, Chad ja. Smith heeft dus een Ja. met de Cloneboy en Ik kan een Chad Smith dan kopen. Ah, ik denk dat het beter Tommy Lee kan pakken, want dit komt van ik het zei, ja. de ex van Pamela, hè? Ja. Pamela Anderson toch? Ja, weer nee, ken ik die allemaal, man. Ja. Dat is een bias, man. Het is een film gezien. Hey, hadden ze per ongeluk een film gehad? Per ongeluk? Ja. Ja. Per ongeluk gehad. Ja, per ongeluk. Ja. Ja. Vind ik wel een goeie. Trouwens, En dat is waar, man. Moet ik bang van. Godverdomme. Die kan die drumstukken toesloten. Ja, en dan met de Peppers het podium op als drummer. Hé, maar ik heb nog nooit iemand gezien die van een kunstgebied een altaartje heeft gemaakt. Dat is toch super vet? Tand zien heilig, hè? Als je een tand hebt. Hey, als die Oedon nou, Tand zien heilig? Ja, als die ten tanden doet, weet je wie dat doet, ziet? Ja, niet zo ik doe fraai, niet hè? verder. Nee, die Ja. laat alles in. Die tand is echt. Dat maakt echt dit. Ja. Oh, ik heb die onder de Lacoste te trekken, hè? Echt hoor. Die zijn allemaal.
En, Wat is dat? Dat is geen echt gebed als het in is. Nee, dat is een kunstgebed toch? Ik zeg het er net. Maar dat is eigenlijk het echte gebed. Maar die heeft ze dus van een tandarts gekregen. Ja, Zij gekregen van Kirsten, want ze betalen 3 dubbel voudig. Oh, zo. Ik heb, dit is eigenlijk mijn proefgebed. Ja. En dat is mijn echte gebed. Maar ik dacht, zo, doe ik met het proefgebed wat ik eerst had, dan moesten ze een half jaar hebben en dan krijg je een volledig nieuwe gebed. Ja. Dat is eigenlijk kwalitatief beter. Maar ik dacht, weet je wat, dat is toch een proefgebed. Dan heb je dit gemaakt. Het is geen sleepje. Eigenlijk moet die een beetje langer zijn, dat is een vampier, weet je wel. Het is wat subtieler. Ja. Boven en onder, zeg ik. Ja, tuurlijk. Ja. Ja.